Kom maar. Rechtje. Hey, Mathilde. Hey. Oh nee, dat is net Mathilde. Nee, dat is Meerte. Sorry. Dat is Mathilde. Hey. Sally. Marije. Sally had manen. Zonde. Stodien. Hey, dat is die schuld. Sjerkje. En hier is een Rijntje, die had geen zin. Die heeft vet. En mensen tijen. Je bent eigenlijk helemaal wat biksen. En ik ben achtervolgd. Door Mathilde. En Marije. Hey, wie hebben we dat? Hey Johnny. Dat is hier een mooi plakje. Joehoe. Ik denk ze wel een beetje om. Hey. Mathilde. En Marije.
zwart en hier is nog een beetje te veulen hier. Dan gaat het vanzelf weer. Sally. Oh, ik vind het echt zonde. Ja. En als het nou naar rechts ja, maar aan just. Dan just. Even zien hier. Bij mijn vinger. Daar. Een hoek eruit. Dat komt van onze voerstekken. Dat is ik zonde. Of net, Mirte? Mirte heeft nog veel meer veulen haar. Fluffy. Rijntje smeert. Zie je dat? Hey. En dan probeer je. Zo. Misschien nog meer. Wat is Sally? Zo zie je er hier niet langer in. Daarachter. Dat is eng. Zo. Ik ben weer achtervolgd. Oh, toch net? Cirkje. Kom maar. Kom. Hop, hop, hop. Kom dan. Ze willen het. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Kom. Kom dan.
Ze willen echt net. Ik en een biks op Helly. Daar komt een shirk, jongen. Ik kan wel alvast biks hebben. Pellets. Oh, oh, oh jee. Nee. Er is hier een auto daarin gewoon. Dat eng. Oh, maar. Oh, oh. Hé, jongens. Ja, dat word je wel, hè? Nou kom, krijg je minder naar het eten. Nee. Hé, hey, Rijntje. Oh. Ik moet even helpen. Dit wel net.